In Dantumadiel wordt al jaren inzet op ontwikkeling van plakken dat jong en oud boatjes, sporten en ook moertje kan. Met de nieuwe subsidieregeling voor het realiseren en vernijen van boates en beweegsverschijningen krijgen verenigingen een stevige impuls om haar plannen weer te maken. Het past in een bredere beweging dat inwoners en gemeenten te jaren werken on en het bouwen van leefbare buurten. Wethouder Wiebe Strikwerda beklam het hoe belangrijk zulke plakken binnen. Ze stimuleren je beweging, het moedje van elkaar en ze binnen vaak ontstaan uit de kracht van de meenskap zelfs. Over het belang van deze initiatieven, de rol van de gemeente en de mogelijkheden voor inwoners om mij te dwaan, ging ik mij de wethouder in peteer. Allereerst, binnen jou zelfs sportief en wat voor sport is favoriet? Zegt. Maar viel me altijd zo wat, hè? Maar zo gewoon doos is het. Doch wie dat? Ben ik zelf sportief in de vraag? Ja, of tenminste, hè, omdat van jezelf is nog altijd iets. Maar ik heb voor het simmer een Ironman die in. En die bestaat al die 200 delen. Ja. En ik maak gewoon graag sporten. Ik zit altijd op mijn workout. Ik kan het wel maar lekker in mijn vel zitten. En ik zit lekker in mijn vel. Ik minimaal 2-3 keer per week te sporten gaan. En dat bin dan Ironman-achtige dingen? Of is dat fietsen, reetrieden? Dat is het mooie. Hè? Ironman is een triathlon, bestaat uit 200 delen. Dus dat is zo naar zwemmen, zo naar fietsen, zo naar rennen. Ja. Maar reetrieden doe ik graag. Hè? Dat is ik bij de tiers van tier. Ja, we hopen zeker. dat kort kan wordt dat boet nog een keer in. Ja, dat is altijd al wachten. Ik ben altijd die voor ding. Nou, goed om te horen. Want hoe is dit project ontstaan? Ja, we hebben altijd een speel- en beweegvoorzieningsbeleid gewoon in de gemeente. Nou, dat wie in het verliezen op eigen kracht en dan binnen het vaak minimale bedragen. Maar nu hebben we een project begonnen, dat heet het Volkshuisvestingsfonds. Dat had mij voor duurzaming. En in Peteer met Riek gaan we afsprutsen om die doelstelling te herinneren op verduurzaming. Waar we meer investeren in een mierskip. Dat betekent dus het verduurzamen van faciliteiten. Maar ook in de kwaliteit van leven. En daarbij hebben we gekozen om in te zetten op sport- en beweegvoorzieningen. Ja, en is dat ook, want wat houdt dat precies in? Hè? Er wordt yield beschikbaar gesteld, maar is dat van opknappen van bestaanbare sportplakken, boatestuin of ook echt naaie dingen? Het gaat door de hele breedte. Hè. In dit intro je dus al een beetje aan. Het is vaak op initiatief van de mierskip zelf. Al onze speelvoorzieningen, speeltuinen, watersplakken, zo mooi in het Fries. Binnen van speeltuinverenigingen, buurs in de gemeente. Die in het verleden ik het onderhoud. En die zijn heel verantwoordelijk. Daar heb ik wat verhoring in maken. Maar als die zeggen, het had een opknapbeurt nodig. Ja, dan is de yield nodig. En dat kunnen wij nou van Gutpad faciliteren. Ja, en er zijn natuurlijk heel veel mooie plakken in Dantumadiel die het al mooie voorzieningen hebben. Maar welke springt er volgens jou uit? Dat is een hele goede vraag. Ik doe een scholentour, dat maak ik zo mooi dan. Waar hier verschillende middelbare scholen. En dan ging ik bij groep 8 deel. En dan zitten die groep 8 leerlingen van, dan hebben we het over van wat voor zijn belangrijk, wat moet er gebeuren. Nou, dan hebben we het over veiligheid, dan hebben we het vaak over sport, maar heel vaak ook over speeltuin. En wat dan vaak naar voren komt, wat is het bij een ben je van groep 8, die zeggen, ze mij wordt inclusiever. We zorgen dat er vaak, bij mijn beperking bijvoorbeeld net daar gaan. Maar ze mij ook wel wat breder, want ze zeggen, die ene speeltuin is wel echt van Lietse band, terwijl wij wat ouder worden, dus er mij wel wat dingen gebeuren. Ja, en welke springt er daar bovenuit? Ik denk dat we over het algemeen hele mooie speeltuin hebben, maar dat wil ik nog wat te wensen nog gaan. En dat komt vooral vanuit de band dan ik. Ja. En er wordt echt zijn elke niet met zo'n en actief libje kennen in een noffelijke omjouwing. Hoe denk je dat die nieuwe subsidie hoe vier weer bijdraagt om de leefbaarheid van de buurt? Nee, want dan rint het natuurlijk al. Ja. En ja, het mooie is, daar ga ik een visie en een wens bij. Hè? Ja. Die wens jou ik nog een liedspietje toch van, wat zou het leuk zijn dat we nou een initiatief krijgen voor inclusief sporten. Maar waarom maar opzet ik breder deel zijn, het is ik beweegvoorzieningen. En we zorgen gewoon om gezond en vitaal oud te worden. Maar je om beweging te komen. Nou, er is al een trend. Als het gaat om speeltuin met sportfaciliteiten. Nou, we staan meer dan hier op een paar initiatieven op dat vlak. En maar nogmaals, het komt vanuit de mierskip.
En bij bepaalde initiatieven geeft mijn hart natuurlijk wel wat sneller klopje. Ja, dat snap ik. En er binnen genoeg buurtcommissies. Want ik zit me even te vragen. Stel je voor, ik wil op mijn buurt zo'n sportvoorziening hebben. Hoe gaat dat in zijn werk? Ja, daar hebben we nou een heel mooi document voor. Hè? Ze bestaan al. Nou, wat we zien bij de bestaande is dat, dat ben vaak initiatieven. Een buurt maakt natuurlijk ook een beweging door. Dan ben je een hele volle jongen bij. En dan is er een hele volle aanwas om daarmee aan de slag te gaan. En op termijn, als de band wat ouder worden. En ja, dan wilde de energie is zo'n speelvoorziening. Ik wil eens wat wegzakken. Ja. Dus zit er bij jou op de buurt. Zie ik een keer uit van, hey, waar beheert dat nou? Kan ik daar bij jongens sluiten? En andersom. Voor mij, als je met 3 of meer mensen binnen, kun je zo'n speeltuinvoorziening opzetten. En kun je ook informatie voor je bij de gemeente hoe dan verder. En dan geven we mij ook op ziek naar hoe we dat het beste oppakken kunnen. Ja, en het mooiste is vanzelfs jong en oud bij elkaar. Zodat er zo'n breed mogelijk publiek betjennen worden in. Zeker, ja, inclusief. Hè, in leeftijd en in beperkingen. Ja, nou een supermooi initiatief. Wethouder Strikweda, dank voor de komst naar de studio. En ik hoop dat dit project heel wat mensen betjennen mij. Dat hoop ik. Ja, graag. Dankjewel.